Dit is de vlag van het Korps Mariniers. Nou, die hangt ze niet zomaar uit. Oh, sinds 1665. Eens kijken of er een stoere zeebonk de deur openmaakt. Dan houdt er direct het afstand. Ja, ja. Goedemiddag. Hallo. Schrik voorzichtig. Hallo, hi. Bas. Ik ben Bol. L1 programma onderweg. Ja. Wij hadden de vlag zien wapperen. Wie is er verantwoordelijk voor? Pap. Pap. Bos Mam. pap. Ja, gang hem even halen. Bo. Dat was in ieder geval geen zeebonk. Moeten mannen met baarden zijn. Sterk spul, hè? Dat. Oh nee, dat wil ik niet zeggen. Dat heb ik gedaan. Goedemiddag. Toch een baard. Hey. Hè? Ja, Hey. een beetje. Bas, Goedendag. lang geleden. Oh, help me. We hebben elkaar al eens ontmoet. Ja, ja. Uw dochter, mijn dochter, zoten bij het ballet. Oh, banaan zeg. En die is een keer bij ons geweest, uw dochter. En mijn Oh, dochter, maar ik toen hier bij woonde ons, dus, toen hoi. woonde ze dicht op een andere plek. Alleen? Toch? Ja, ja, toen was ik gisteren nog. Ja, klopt. Correct. Ja, daar heb ik. Kijk goed, hè, want ik heb een filmpje gezien dat iemand ergens in zijn weier bleef hangen. En toen ging het glas allemaal kapot. Nou, Maar, nou ja, we hebben elkaar dus wel eens ontmoet als papa's van spelende vriendinnetjes die elkaar van het ballet kenden. ja. Maar ik wist niet dat daar sticht een link is met het korps. Ja, dat wist ik niet, hè. Nee. Dat had ik goed gecamoufleerd, hè. Dat Ja, hebben we maar zo ja. geleerd, hè. Is die, ik neem aan dat Bo die dochter is, hè? Ja, klopt, ja. Dat is niet de balletdochter van toen. Ja. Dat kenden ze niet meer. Nee. Toen was ze zo, hè. Ja, Ja, hey, dat is wel lang geleden, hè. dus hoe lang zal dat geleden Ja, zijn? goh, van mij. Ik werd beroemd. Ik was al beroemd, maar nou helemaal natuurlijk. Hè. Waarom word ik beroemd? Huh? Waarom word ik beroemd? Nou werd ik beroemd, dat ik op televisie kwam. Net ik zei, ik was al beroemd. Ik was al maar- beroemd, ja. Er zijn heel veel mensen die kennen me, hè. Oké. Van? Ja, ze vroegen was het weg hier. En dan vroegen ze van, zie je bekend hier? Ik zei, ze kennen mij allemaal. Oké. Hey in de stroot. Ja, zo, dat sowieso, hè. Wat een lege humor, hoor. Hé, maar vertel. Ja, Vertel. Waarom wappert bedicht de vlag van het kok? Kom, loop er Ja, even ja. naartoe. De vlag Nou, van die hangt, normaal hangt die, al op 10 december hang ik hem al uit. Want dan is het de korpsverjaardag. En 10 december is het korps opgericht, 1665. Ja, ik zo goed. Ja, en, maar vandaag is het toevallig, ik weet niet hoe je wist dat, want je kwam Nee, niet nee, nemen. nee, nee, Ja. nee. Vandaag is toevallig precies 40 jaar geleden dat wij opkwamen met mijn klas. 5 klassen waren dat, 2 KV-klassen en 3 KVV, ZM. kortverband, Ja, kortverband, vrijwilligers. ja. En Ja? 3 ZM, dienstplichtigen, 3 klassen. En wat was dit? KVV'er, Oké. ja. Dus ja. En Dus wat- vandaar vanmiddag heb ik even een filmpje gemaakt toen ik hem erin hong. En de klasgenoten, want we hebben zo'n app aangemaakt. Omdat we ook nog een reunie krijgen binnenkort een keer. 40 jaar? 40 jaar geleden, ja. Ik zie een oude zak ben ik, hè. Alles, dat je ziet. Die niet meer. Ja, dus Niet meer. ja, Nee, maar, 40 jaar geleden en ja. Waarom KVV'er bij het korps? Ja, ik kwam, eigenlijk was het zo, een kameraad van mij, zoot al bij het korps. Ja. Zijn broer ook, daarvoor al. En op een gegeven moment kwam ik van school af, ik had geen meer school. En toen, hij zoot er al bij, als muzikant toevallig. En ja, ik ken Limburg veel muzikanten. Ja. Ik was ook muzikant. En hij zegt, "Goh, waarom kom je niet bij het Korps Mariniers? Als muzikant. Ik zei, oh ja, dat lijkt me wel wat. Nooit van het Korps Mariniers gehuurd. Ja, wat is gehuurd, maar totaal geen idee van wat het was. En ja, moest ik veel spelen. En 3 maanden later kon ik al voor de keuring komen.
En nog een paar maanden begon de opleiding. Maar waar staat Maar dan wie kost het? muziek maken? Onder andere, ja. Of ook echt we kregen eerst, ijzersvreten? ja, we moesten eerst zo'n soort Kampse Koningbrugge, alleen dan een beetje intensiever. hè. Ja? Ja. Dus eerst mariniersopleiding, daarna een sportopleiding, was in Doorn, mariniersopleiding in Rotterdam. En toen kwam ik weer terug in Rotterdam en dan heb ik de muziekopleiding gehad. En dan heb ik daar nog een tijdje als vaste bemanning gezeten. En daarna, ja, ik moet mijn laagste de kamers die zo dichtbij. En daarna ben ik, Dat zou door. ik kan inzoomen, ik kan inzoomen. En daarna ben ik dan eigenlijk voor 1 jaar zei ik op een boot geplaatst worden. Aha. Als, Dat Als- hebben ze als- wel eens met mariniers, hè? ja, Ja. dat was dan hoofdzakelijk in de havens voor het ceremoniële gebeuren, omdat ik muzikant was. Maar Ja. ja, aan boord dan, dan kun je toch allemaal taakjes. Leuke taken, zware taken, mooie taken. Aha. Ja, dat was gewoon een geweldige tijd. Dus dat gaat ook een jaar op een Ja, boot. nog langer, want na een jaar hadden ze geen aflossing van mij. Toen vroegen ze, wil die nog een jaar blijven? Ik zei, is prima, ik ga je toch mooi naar mijn zin, hè. Ja. Beetje eigen baas, want we zaten maar met 3 of 4 mariniers aan boord, meestal. Dus dit was eigenlijk een IMKVV'er. Iets minder kort. Ja, verband, ja. vrijwilliger. Ja. Had een halve matroos, zeg maar ook. Hoe lang heeft het Nee. uiteindelijk dan geduurd? 3,5 jaar gevaren. Alles bij elkaar. Ja. En toen, we wisten, ik kon geen beroepsweren in die tijd. Dus op een gegeven moment dacht ik van, tegen een half jaar bij, dus daarom heb ik ook 4,5 jaar in dienst gezeten. En dan mot het eruit. Anders was het maximaal 8 jaar geweest, vrijwillig. 2 keer 4 jaar. Nou heb ik maar een jurke gedeend. Ja. Toen bestond er nog zoiets als dienstplicht. Ja. Maar dat heeft wel vriendschappen voor het leven Ja. opgeleverd. Ja. Een hele bijzondere. Is dat in die geval, ik heb er nog veel langer in gezeten, is dat in die geval ook zo? Ja, nog steeds. Ja. Niet heel veel, maar wel een bepaald aantal, ja. En Ja. wat maakt dat dan, Ja, dat die vriendschappen dan zo hecht werden? Ja, dat is eigenlijk niet te snappen. Dat is gewoon, ik kwam er in tegen, dat gaf BFV-les. En dan had je dus al 10, 15 jaar niet meer gezien. Ja, ik ga lange uur, maar je was van lange uur, nou is hij helemaal kaal. En je ziet mijn naambordje en die zegt van, ik zei, volgens mij heb ik met gevaren, zegt hij. En ik keek hem aan, ik herkende hem niet. Ik zei, ja, ik zei volgens mij ook. Dus dan hebben we elkaar 15 jaar niet meer gezien en een leuk gesprek gehad. En nu kom ik nog wel eens bij hem thuis. En die woont in een uurtje rijden van hier. Mooi toch? En dan nog ook al de collega's, wat gaan we met Facebook dan, dan komen we elkaar weer tegen. Ja. Laatst met dat roeien, want je hebt toen ook dat Ja. programma gemaakt met dat roeien. Ja, hè? ja. Die waren vorig jaar ook wel hier. En toen zaten er 2 oude klasgenoten van mij, die roeiden ook met. Ja, even uitleggen. Ik heb een documentaire gemaakt bij L1 over veteranen, mariniers, die roeiden voor om geld in te zamelen Ja. voor getroubleerde Ja. kameraden die moeilijk zitten met PTSS of Ja, Klopt, wat dan ook. correct. En die verbondenheid is ook enorm sterk. Hè? Ja. Dat veteranen die zelf ook de nodige schade along the way hebben opgelopen, Ja. dat die ondanks hun eigen problemen zich nog enorm inzetten voor lotgenoten. En wat zit die vlag erover? Die hij wappert? Niet alleen over reunie en Nee, even dat is gewoon de korpsvlag, zeg maar. maar Een kleine uitvoering. maar deelt zich dat gevoel ook met die mannen? Ja, wel een beetje, ja. Als het kost, dan ga ik ook nog geen met geroeid. Ze hebben mij wel gevraagd toen, Martin zegt hij, kom op maar roeien. Ik zei, dat gaat niet meer, dat ben ik te half. Ik ben pas geopereerd in mijn schouder. En dus nog herstellende. Oké. Dus Ik zoek- dat roeien, dat gaat hem niet meer weer. Nou, ik heb ook stuurmannen gezien. Ja, dat klopt. Wat is er net niks voor die zien dan? Ja, ik werk ook nog, hè. Dus Oké. misschien in de toekomst nog. Kan. Ja. Je weet het nooit, hè. Ja. Ja. Maar dat was, maar dat is gewoon een mooie tijd geweest, hè. Dat zeggen ze ook wel eens, hè. Degenen die er als beroeps hebben gezeten, die kijken er misschien wat toch anders aan als mensen die er dus een paar jaar hebben Ja. gezeten. Die, Maar wordt zich wel als een volwaardig marinier gezien? Oeh,
Dat hoop ik wel. Door, nee, door mensen bijvoorbeeld die wel in dus die ik actie heb, gezien hebben. Ik heb laat ik het zo. wel, we zien verder nooit op uitzending geweest, dat is wel jammer, want dat doet het eigenlijk ook veel. Hè. Zelfs met de marine niet. Marine had ook mee uitzending, heb ik mee aangemeld. Maar ja, ik kost niet van boord. Omdat ze me, ja, dat is ook de schouw bij nacht en dan haal je dus recht op een tamboer, zeg maar, voor het ceremoniële. Dus als ik ergens anders heen ging, dan moest er weer een vervanger komen. Ja, die waren er gewoon niet meer, vanwege de bezuinigingen en alles. Maakt ze nog muziek trouwens? Beetje. Een beetje. Wat hoort die instrument altijd? Slagwerker. Slagwerker? Ja, Oké. Dus eigenlijk met pauken en zoeken. ook heb ik gedaan, ja. Oké. Is dat niet lastig om dan met die pauken over een stormbaan te gaan? Als Ja, marinier maar zijnde? dat was in dienst niet, hè. Oh, dat was in Dat die. was hier bij de fanfare. Oh, vroeger. oké. Ja, ja. Nee, in dienst hadden we een trommel en een signaalhoorn, hè. Een signaalhoorn. Signaalhoorn. Iedereen dan gaat de trommelaars, waar de tamboers, dan gaat de pijpers, die hadden de piccolo. Ja? Maar iedereen was signaalhoorn kunnen. Oké. Was een boord ook, en een boord had de trommel niet nodig, was alleen alles met signaal.